Gerry Dantuma, als Geerstner is Dokkum natuurlijk een wedstrijd voor thuispubliek. Ja, ik ben ook nog geboren trouwens, dus dan helemaal, hè? Ja. Hey, dus zit je nog direct van die optreden, haast dan echt les van een beetje spanning? Nou, gezonde spanning denk ik. Ik had er vooral heel erg veel zin in, maar de soundcheck al even die van de jongens en het ziet er wel heel mooi uit. En nou is het mooi donker, hè? Dus dan lijkt het nog mooier. Ja. Dat betekent natuurlijk ook dat er een hele prutte familie en bekenden op een zitten van het vetter. Ja, absoluut. Ja, dat is wel heel leuk. En een beetje een thuiswedstrijd, hè, voor mij. Ja. Als je ook denkt aan de admiraliteitsdagen en dan ik vanuit vroeger bij, wat denkst je dan aan? Wat is dat voor jou? Nou, ik moet zeggen, ik ben er zelf net heel bekend, maar eigenlijk. En voor het eerst dat ik hier sta, maar ik vind het wel een prachtig evenement eigenlijk. Had ik het nou bestuurd en ik had er wel wat van jet, maar ik had er nooit eigenlijk volgens mij helemaal maken of zo. Hey, als je van tevoren hiermee bezig bent, hoe bereid je daarvoor op zo'n setlist? Nou ja, ik doe verschillende dingen, jongen. Ik speel je met twee gitaristen, dus we gaan samen even zitten en daar speel ik wel vaker mee. Dat is wel heel leuk, dus dat is wat akoestisch, wat liedser. En ik doe samen met de DJ doe ik wat. En we hadden per week al even een liedse try-out in Ljout. Gaan we samen voor het eerst even maken wat die en dat is wel echt wel heel leuk. Is er nou een nummer bij waarvan als je zegt, ja, dat is toch eigenlijk wel heel erg favoriet van mij? Ja, er zijn twee nummers wel. Ik denk Grenade van Bruno Mars en This Is What It Feels Like. Daar ga ik auditie maar die bij de Voice, dus dat blijft altijd wel speciaal. Even heel kort nog naar de toekomst zien. Wat kunnen we vandaag in de komende tijd verwachten? Nou ja, ik wil lekker optreden en ik wil proberen om nog zelf wat te schreeuwen. Dat ik wat eigens aan ga, dus daar ben ik ook mee bezig. Nou, in elk geval een hele leuke plan voor Azen. Nou eerst het podium op. Knetter je, hè? Ja, ik zal mijn best doen en genieten.